Foi chique de alu, later chuma de ladroom, later chuma. Hoi, ik ben Siebe. Ik zit hier op het Laus College. En ja, ik vind het heel mooi hier, maar die kan ik ook al in Fries praten. Er zijn heel veel West-Rangers, Harkema. Dus het is hartstikke mooi hier. Hey, mag ik ook Ja, wat mag ik dan? Helemaal vol maatje, maar Ja. ik nog meer vertellen. Wat mag ik nou nog vertellen? Jongens, je of zo. Zet, mag ik even wat vertellen? Ja, vertel doe ik. Zeg, de gast na een hele minuut. Wat gaat dit dan? Was het Meneer, u moet nog even vertellen. Dit komt op tv. Hoi. Maar als Fries praten. Hoi. Alles goed. Oké, wij kunnen hier wel nog niks meer vertellen in het Fries. Dat is heel spannend. Op school is eng. Praat al, wat hè? Waar is het? Ik ben Siebe. Ja, en een rol. Ja, dat is Siebe en die wil nog niks meer vertellen, want die weet niks meer. Nee, nou. Dat is wel jammer. En dan gaan we nog zo spannend. Dat is aan. We gaan een strookje filmen. Oh. En dan gaan we. Mas a quando isso, essa duas damas,